Joet is Willem bij IKC Sint-Joseph op een Lemmer. En ik zei binnen finalist. En dit wie haar een online auditie. Zo, dat ziet er goed uit. Een echte videoclip had ze maken. Willem, hast je al voen? Nou, eens even Shin weer bij hem binnen. Is hier maar even Shin. Waar ben die bij nou? Ik ben al op vakantie. Wacht eens. Ik Jesse. Kom, we gaan naar binnen. IKC Sint-Joseph met Jim Jaren! Zo, nou is het de beurt om Willem om te shinen met zijn dance skills. De track van de Sint-Josefskwallen had een echte simmer-vibe. De titel is Vakantieland. Tijd voor een interview. 3, 2, 1. Ben jij de leuke jongens? Nee? Ik zit je naast. Michel. Michel. Sascha. Sascha, Michel. Of Osnof. Osnof, oké. Je nummer gaat op vakantie. Ja. Hoe ben je maar eens op die TK? Omdat we dachten van ja, eigenlijk hoeven wij net op vakantie. Eigenlijk binnen we hier al op vakantie. Ons dorp is eigenlijk echt een soort van vakantieland. Omdat ze echt alles voor kist. Want iedereen zei, ja, we zijn altijd op vakantie in Lemmer. Maar Gisto dan nooit op vakantie? Ik ben de laatste 6.500 kilometer met de auto gereden. Oh. Er is vanzelfs met Reinoud druk brainstormd over de inhoud van het nummer. Wat ik hier heb, ik heb alle teksten die ik van Jim gekregen heb. Alle wat ik gekregen heb ik alle keer uitstampt. En er is heel het oefenen op, jongen. Als je zingt, moet je eigenlijk altijd een beetje relaxed staan. Ik wil altijd op vakantie, dat is lekker chillen. Maar wat ik me nog afvraag je, hè? Hoe shot je hem decorreis naast nu? Ze wereld druk onder het brainstormen. En ik zei ze, het is ik wel lastig hè, om zulke dingen al wat te bedenken. Dus ik ga er even bij zitten. Kom. Je kan ook die golven maken. Met de strandbal. Die kan je dan naast de stoel neerleggen. Ja, overgooien met de strandbal. Maar toppers. Jim ben lekker dwaande, maar ik ben wel benijd. Wat geven we nou aan zijn echt zin in de lawaai van Jim? Wat vind je hem nou het belangrijkste tot nota? Skyliner. De skyline. De skyline, ja. Vriend. Het stroom. Het strand. Hoe ga je hem dat uitbeelden dan? Vakantie. De skyline van Lemmer. Kerk, sowieso. Huisjes. Een scootje. En ook nog wat winkels. Strandstoelen gaan we daar neerzetten op het podium. Ja, strandballen en ja, alles wat een beetje te maken heeft met het strand. En hey, mijn Cindy? Ja, ik heb er zin in. Maar ik ben heel benijd. 12 juni, hè? Ja. En ik hier dus Todo en Jedi best op 12 juni, wel net? Ja. Zo'n mooi cadeautje wees, hè? Ja. Jim Oh, binnen. helemaal om te winnen. En we rond bij Willem en zijn klapskills. En dit is vanzelfs nog maar het prille begin. Want op 12 juni zullen de leerlingen van Sint-Joseph het noemer omtoveren in een vette show. Noel zingen. Wauw, oké dan. Net zoals je, hè?